Van Jude. Mining Namarilva. En dit is Spangtori Academy. Voor meer en beter Surinaams. Er zijn een aantal woorden die je in het Surinaams niet kan vertalen. Zo ook als het gaat om Nederlandse en Engelse woorden. Maar wat als ik je zou vertellen dat er enkele woorden zijn waarvan je de vertaling niet zou verwachten? Laten we naar zo'n woord kijken. Wanneer het gaat om een vliegtuig, hoor je tegenwoordig veel mensen gewoon zeggen plane. Plane als in het Engelse woord voor vliegtuig. Maar eigenlijk is de vertaling daarvan in Surinaams Isri Foru. Nou, als je dat letterlijk zou vertalen, is het een ijzeren of metalen vogel. Heel grappig. Maar wat als ik je zou zeggen wat het verouderde woord daarvan is? Dan zou je heel verbaasd zijn om dat te horen. Is namelijk Opolangi. Een zelfstandig naamwoord en een synoniem voor Isriforu en plane. Laten we een voorbeeldzin hiervan maken. Tide a Opolangi of Isriforu e lusu tuyuru. Vandaag vertrekt het vliegtuig om 2 uur. Wist jij dat? Wil je meer en beter Surinaams leren? Ga dan naar de website van Spangtori Academy. Meld je aan voor onze lessen. Tanggung!